want mijn naam is Bert Lomman. Ik ben docent horeca hier in het Alfa College. Mijn verleden is dat ik 12 jaar productontwikkeling heb gedaan bij Joma. Dus ik weet wel iets van productontwikkelen af. Dus vandaar, ik ben heel benieuwd wat jullie gemaakt hebben en achterliggende gedachten. Dus jullie zullen straks uitgenodigd worden om te vertellen van wat het idee is en wat, ja, hoe het gemaakt is. Dus ja, dat is een beetje nou, prima. Hoe het gaat gebeuren. Dan dames natuurlijk. Maar ik ben Margeen Hansen, ik ben wel eigenaar van restaurant Therese Belten, waar we een pannenkoekrestaurant hebben en een à la carte gedeelte. Dus divers culinaire. En altijd vol met ideeën en de horeca topvrouw van Aardenberg, zeg maar, in mijn ogen. Aad? Ja, ik ben Aad Koolhoff, ik werk hier bij de Saxburggroep. Ik heb geen culinaire achtergrond, enkel en alleen maar dat ik graag veel proef. Daar ga ik de kop in. Ja, en bestuurder en animator van alles en nog wat, Aad ook. En Erik? Ja, mijn naam is Erik Smelt. Ik heb wel een culinaire achtergrond, culinaire opleiding. Ik ben alleen ik doe niks in de horeca op dit moment, maar de opleiding is er wel. En er was een soort banketbakker, broodbakker en kok. Dus ik sta hier als voorzitter en met die achtergrond. Ja, bestuursvoorzitter. Ja, ja, ja. Margaret? Ik ben werkzaam hier bij de Toren en ik probeer er ook een beetje een goede baan te leiden. Ik heb absoluut geen culinaire achtergrond. Ik heb een boterkoek gemaakt met dulce de leche, gemengde noten en melk, chocola. En de Toren moest ook nog gewend worden, dus ik heb het logo er bovenop gemaakt. Dan een echte banketbakker vast veel beter dan dat ik dat heb gedaan. Nou, ik heb hem. Hij moest natuurlijk ook buiten de koelkast kunnen. Dus hij kan ook echt wel buiten de koelkast. Want ik had hem eerst met chocolade ganache gemaakt. Maar ik denk dat gaat niet goed als we dat lang buiten de koelkast hebben bewaren. En dat is ook maar meer een uitdaging om dat netjes te houden, zeg maar. Ja, ik proeven. En ik ben benieuwd. Mag je vragen? Doe je dat? Ja, ja, maar vinden. Wel echt gewoon voor de. Maar probeer je dan van alles en nog wat uit? Ja, zoals hier heb ik gewoon van alles dus bij elkaar wel echt zelf bedacht, uiteraard. Gewoon uitgeprobeerd, naar mijn collega's twee verschillende smaken meegenomen en dit wetten. Leuk. Die vonden dat helemaal niet erg. Maar je dacht ook van, toen het in de toren stond, toen dacht je meteen, daar ga ik naar binnen. Ja, dat vond ik wel leuk, Nou, leuk. Ja, de jury is aan het proeven in. Ja. Punten geven, de raadslagen doen ze nog niet. Ja. De deelnemers ervaren uiteraard spanning. Bert, ik weet niet wanneer. Zijn jullie zover voor de volgende? Volgens mij wel. Ja. We kunnen volgende. Gaat hij nog wat water? Hier is Eefke Kelder. Altena. Ja, Kelder. Het is een Dutch. Ik heb het een Tower Dutch genoemd. In de vorm van een toren. En ik denk aan een toren, altijd aan een torentje en aan rood. Dus ik heb er rode chocola overheen gedaan. De bodem is krokant met nootjes. Daar zit amandel in en krokante nootjes dip. De fudge heb ik gemaakt en dan met rode chocola eroverheen. Heb je vormpjes gebruikt? Heb je dat één stuk is? Ik heb het nu dus gesneden. Het was één groot stuk fudge. Dat heb ik nu gesneden met een mes. Ja, ik zeg, het mooiste is als je meer zonder maakt dat je een malletje hebt. Ja. Dat je natuurlijk in één keer heel veel uit kan stansen. Ja. En dan kan je dus van één plakkaat best wel heel veel uithalen. Ja, natuurlijk. Ook even bij jou vragen. Je hebt hem nu gemaakt. Ingrediënten zitten erin. Ja. Heb jij nog doorberekend wat het gaat kosten? Ik heb niet doorberekend wat het precies dan per stuk zou kosten. Nee, ik weet wel. Nou, ik vond het wel mooi dat je best wel een groot stuk kan maken van die ingrediënten. Nou, dat is eigenlijk helemaal niet heel veel. Dat je daar dan best wel veel uit kan halen. Dus als je dat in een zakje zou verpakken om te verkopen bijvoorbeeld. Nee, dan kun je best wel heel veel voor 10 in een zakje doen. En wanneer heb je deze gemaakt? Deze zijn nu 3 dagen oud. Oké. Okay. Ja. Mooi. Ja, de jury is nu aan het proeven. Dat gaat op een deskundige manier. Je hebt een nootje op de bak. Ja, ik heb de bakpapier bedekt eerst met nootjes en toen de fudge erop gedaan, zodat je de bodem alleen met nootjes hebt. Dus niet helemaal doorheen, maar alleen de bodem. Deze is even bij, zie je wel van de toren.
een meisje van 12 jaar die niet aanwezig kan zijn, maar heeft ook wat gebakken. En dat wordt nu 100 gram fijne suiker, 2 eieren. Uitgedeeld aan de jury. En dan ook even. Door de managers van de toren. Twee bladden. Aan een grote huis. Dus 100 gram fijne suiker, 2 eiwitten. Klop de eiwitten stijf en voeg de suiker geleidelijk toe. Verwarm de oven voor op 100 graden en laat 1,5 uur drogen. Haal ze uit de oven en laat afkoelen. Smullen maar, zet ze erbij. Ja. Nou, ik weet niet wie prijswinnaar wordt, maar sowieso krijgt Anne een prijs van de toren, hebben we al. Omdat ze er niet bij kan zijn, erg ziek. Dus vonden we wel terecht, hè? En zo enthousiast, ja. Voor de jongste. En de jongste, ja. Ja. Anne, jammer dat je niet bij bent, maar we proeven heerlijk van jouw merengue. De thee van de toren. Ja, top. Het is afgelopen, de uitslag is nog niet bekend. Hoe was het om, aan deze wedstrijd deel te nemen? Ja, dat was heel erg leuk. Met, ja. Heel gastvrij ontvangen. En ja, we kregen allemaal een mooie schort bij binnenkomst. Met de jury was ook heel fijn. Was ja, eigenlijk helemaal niet. Ja, je werd helemaal niet zenuwachtig van. Mm-hmm. Dus hartstikke leuk. Ze stelde wat vragen. Nou, toen gingen ze allemaal proeven. Ja, was heel leuk. Heel, ja. Heel fijn, een heel fijn gevoel had je ook bij de juryleden. Ze waren heel aardig, heel ja, aardig. Oké. Okay. Hetzelfde vraag, hoe was het om hier te zijn vandaag en deel te nemen aan Hardenberg gebakt? Ja, heel leuk. Ik dacht dat we het alleen misschien moesten afgeven, maar er zat dus nog wel veel meer bij. Dus ik vond het wel heel spannend, maar ja. Het is eigenlijk heel goed verlopen en inderdaad leuke jury, goed ontvangen. Mm-hmm. Dus dat was helemaal prima. Oké. Okay. Ja. Veel tijd geïnvesteerd in de voorbereiding? Nou, ik denk alles bij elkaar om het te bedenken, te schetsen, het te proberen. Nou, dat heeft samen best wel wat tijd gekost. Oké, okay, ook een aantal misbaksels of viel dat mee? Ook wel. Ook wel. Ja, dat de fudge helemaal niet hard werd. Ja, okay, dat, ja. Dat is ook wel een paar keer gebeurd. Ja, dat hoort erbij. Hè? Ja. En de laatste, hoe was het? Dezelfde vraag. Ja, ik vond het ook leuk om mee te doen, maar ook wel heel spannend. Inderdaad, ja, ik had ook gedacht dat ik hem af zou leveren. En toen kreeg ik zo'n geweldig schort en moest ik het presenteren. Ik kan wel goed kletsen, maar dan is dat toch even weer anders. Ja. Dus ik vond het echt wel heel spannend, maar ook wel erg leuk hoe jullie het hebben gedaan. En dat we zo'n leuke jury, vriendelijk en ook, nou ja, ook ik denk als ook wel professioneel. Ja, dus ja. Ik denk wel, dat ik denk, nou, de winnaar hier, ik mag wel trots op de geweld. Ja. Hoe schat je eigen kansen om eventueel? Nou, niet zo groot. Oké, okay. Nou, bedankt voor jullie reactie. Ja. Het zit erop. Het is het eerste erop. Gedeelte van de wedstrijd, zeg maar. Ja. Hoe blikt u terug? Nou, leuk. Ja. Fantastisch dat mensen dit kunnen bedenken, want ik ben absoluut niet van het bakken. Mm-hmm. Dus ik heb daar grote bewondering voor. De jury is ook nog bezig om zich te beraden. Ja. Maar vandaag horen we nog niet de prijswinnaar. De eerste prijs is €250. Mm-hmm. Want we moeten kijken, het baksel moet naar een bakker en die moet het productieproces ontwikkelen, ja. En daar een prijskaartje aan vast koppelen. Moet dus betaalbaar blijven, ja. En ook een maand houdbaar. Mm-hmm. Dus daar zijn ze zich nog over aan het beraden. Ja. En 2 september is de bedoeling dat we onderling hier de prijzen dan gaan uitreiken. Mm-hmm. En 22 september komt er een fantastisch mooie, briljante 65 jaar toren, ja. Bijlagen, en daar worden de prijswinnaars aan het publiek getoond. Dus en even ook alle andere bakkers. Okay. Dus nog even wachten tot na de vakantie en dan weten we meer. En kan het publiek dan ook uiteindelijk proeven van het gebakje? Uiteindelijk wel. Ja. Ja. Uiteindelijk komt het in de winkel te liggen en ik denk bij het IP-punt en bij de toren zelf op kantoor. Dus, en misschien wel dat je het bij de koffie krijgt, bij een horecagelegenheid. Dus we moeten nog even geduld hebben. Akkoord, bedankt voor de toelichting. Ja, graag gedaan.